zijn hier in de stationshal van Utrecht Maliebaan. Een gesloten station, maar onderdeel van het Spoorwegmuseum. Hier achter mij wordt er gewerkt aan de elektrificatie van spoor 1. De doelstelling is om op termijn de pendeltrein binnen te laten komen op spoor 1. Waardoor de bezoeker, als hij uitstapt, direct in de museale omgeving komt en direct begint met de beleving van de spoorweggeschiedenis die wij hier tonen in Utrecht Maliebaan en in het Spoorwegmuseum dus. De bovenleiding wordt gebouwd door de monteurs in opleiding. En deze heren die leren hier op hun gemak onder goede condities een bovenleiding aanleggen. Zodat ze dat straks, als ze volleerd zijn in het veld, zonder enig probleem kilometers spoor van bovenleiding kunnen gaan voorzien. Mag ik even meekijken? Ja, tuurlijk. Kom maar even naar boven. Nou, dit is natuurlijk helemaal hebben wij afgewerkt. Draagkabel, hangdraad en een rijdraad. Dat is natuurlijk de belangrijkste. Hier rijdt de pantograaf onder, de trein onder en dan pakt de stroom af.